voor de Dieren. Ja, voorzitter. Concluderend naar aanleiding van het AO net voor het reces. De problematiek rondom de agressieve dieren, veronderstelde agressieve dieren, dat de testen niet goed werken en dat we ook geen zicht hebben op hoeveel dieren er nou in beslag worden genomen en hoeveel geëuthanaseerd. Daar waren cijfers over in 2008, 2009. Ik verzoek de staatssecretaris om de actuele cijfers naar de Kamer te sturen, als die er natuurlijk zijn. En als die er niet zijn, of ze bereid is om dat weer te gaan monitoren. Voorzitter, dan tot slot de bio-industrie. Daar hebben we het uitvoerig, wat mijn fractie betreft, niet zo heel erg uitvoerig, maar toch behoorlijk even bij stilgestaan. Het is een geperfectioneerd vernietigingssysteem en dat is volledig vastgelopen. En dat blijkt ook wel weer deze zomer. Het water staat aan de lippen bij zowel varkensboeren als melkveehouders. En rapport na rapport gaat het, laat het dierenleed dan ook zien. Plofkippen, superzeugen en opgesloten melkkoeien. Voorzitter, deze rat race to the bottom kunnen we toch niet langer in stand laten. Maar wat horen we de VVD zeggen deze zomer? Subsidieer de boeren en maak de hokken kleiner. De Partij van de Arbeid zegt, het zou toch niet moeten mogen, maar echt tot actie komt het niet. En het kabinet zegt tegen de boeren, hou vol en doe je best. En minister Schippers opent onderwijl deze maand een laboratoriumstal voor varkens, waarin varkens in plastic bakken leven en die vol automatisch op lopende banden kunnen worden gelegd, om dan vervolgens gecastreerd te worden, dan wel de injecties kunnen worden verkregen voor de vaccinaties. Voorzitter, het kan toch niet zo zijn dat deze waanzin het kabinet gaat blijven ondersteunen door ook zo'n laboratoriumstal te openen. Dus ik vraag ook aan de staatssecretaris om dit, om aan de minister te vragen dit niet te gaan doen. Voorzitter, ik hou toch ook hoop dat de staatssecretaris in de hoogste versnelling gaat in de tijd die haar ook nog voor haar ligt als staatssecretaris. Zeker nu prominenten van haar partij ook hebben gezegd dat de Partij van de Arbeid meer onder het juk van de VVD uit moet komen. Voor de dieren, voorzitter, valt nog zoveel te winnen en er zijn zoveel mensen in Nederland te vinden dat het in de hoogste versnelling moet om het voor dieren gewoon beter leven te geven. Dank u wel. Dank u wel. Het woord is aan de heer Van Dek.